Met die doe ik dingen die ik maar geen niet in dag. Met die beleef ik zoveel speciaals. Ondanks de lange traditie van het festival had Lied dit hier een iets wat oren opzet. Koenen vaak in de jaren bands alleen nog een demo van haar nummer insturen. Dit hier binnen er 4 voorrondes west om Eltsen kans te gaan. Jelte Postumus en zijn band Pilatus Pas is een van die winnaars van die voorrondes. Jelte wennet in Greens en werkt in Drachten als docent geschiedenis en filosofie. Hij speelt al jaren in verschillende bands. Jelte Postumus, rookverslaafd. In het verliezen schreeuwen Jelte alles een tekst van Lied voor in mijn oors. Maar ik werd een keer vregen om een tekst te schrijven. Via Lied en die wil mij doen, maar van mij is dat niet het worden toen. Ik ga gewoon een tekst schrijven. Dus dat was mijn eerste Friese tekst. Maar dit hier doet hij en zijn band voor het eerst zelf mooi aan Lied. Maar het nummer Wie te wien hel het on. Ik fiets zonder denken, zonder helder verstand. De vrouw achter me nou. En mij een gries op een kop, fiets ik janken verop. Safrijn erin, hoort me bij. Een raar gevoel in de beeld. Mijn kop cremeneren, maar ik net dokter. Ik zeg niet dat ik het ben. Maar ik ga gewoon prut het zien de winning fiets, dus misschien ben ik het wel. Want het gaat om een jongen die zien de winning fiets met rain. Het is koud, maar je had er helemaal geen les van, want die is verelen. Dat is een beetje het thema. Uiteindelijk komt er nog een soort visioen in het noemen van ja. Dan herinneren ze me het van neken trot meiselen. Maar net dat ik mijn famke neken trot meiselen, dat wordt nog wel een droom is. Dat gebeurt ik nog wel eens, denk ik. Maar het is wel zo biografisch in de zin van dat het wel een beetje het landschap is en de situaties waar ik bij kom. Ik kom met thuis rijden, meis loon achter het huis, waar ik altijd terug in de rom, zo snel mogelijk. Dus dat beeld zit er wel in natuurlijk. En gewoon van squallen naar huis fietsen met de wind zien. Dat beeld had ik de hele tijd in de hol, had ik het jong. Dus het is wel deels biografisch, autobiografisch. De witte wien helle toen. Jammy famke. Oh jongens, moment nog nee man. Ik weet het gewoon fout. Jazzpop. Nee. Nee, dit in een nummer had nog een paar akkoordjes die een beetje loungy klinken. Dat zijn ze in de 400. Loungy, omdat het een beetje jazzy akkoordjes binnen. We oefenen eigenlijk net, want we doen het met de huiskamersessies. We hebben wel even oefenen vorige week via het Friese lied. Dat is het noemen wat we volgens mij het vaakst in een oefenen om te spelen inmiddels. We hadden wel een beetje honger met het Friese lied. Nee. We kunnen wel dromen, ja. Tot nu toe binnen onze festjes ben ik gewoon vaak toch een beetje jams, wel in mijn structuur, maar net zo goed uitwerkt. Het is echt tot in de puntjes eigenlijk uittocht. Stok achter de deur. Ja, dat is weer een stok achter de deur, zo is het zien. Ja, wat dat betreft is het heel goed dat we het doen. Neffens me ben vereerd. Overeel. Overeel. Ik denk wel dat dit een succes was, willen zoeken, dat ik dan wel vierde keer zal met Friese festjes. Hoezo? Nou, want dat blijkt dat meesten dat graag naar luisteren en in Friese nummers, de meesten in. Dus dan hoop ik dat er nog meer is en dat er misschien een keer een cd komt, een keer mee alleen maar Friese nummers. Dat zou toch geweldig zijn? Nou, ik wil eigenlijk wel winnen. Zij is het wel. Ja, winnen. En het willen er meer, want er stiet wat op het spul. Namelijk een ticket naar Zweden om deel te nemen aan Lied Internationaal. Pure sporten, welkom till Sápmi. De broeren van Caterpillar zetten echt alles op alles om Savier te komen. Caterpillar bestiert oorspronkelijk uit de broeren Wouter en Jelmer, maar heeft voor de gelegenheid uitbreiden met nog eens een keer 2 broeren. Ik ben Wouter. Ik ben Koos. Ik ben Bonne. Ik ben Jelmer. Let me gaan, let me los. Let me douchen, let me zongen, let me zweven op een wien. Let me wezen wat ik ben. Ik wil graag wezen wat ik ben. Je kent al het gevoel wel dat je ergens mag zitten. Dat er iets is wat je het zin houdt. Terwijl je wel graag vooruit willen.
maar net precies weten hoe. En dat is in wezen het gevoel van het hele festje. Dat je in wezen jezelf zien horen. Caterpillar stuurde al verschillende keren een nummer in verliet, maar waard nooit uitnodigen. Nou binnen ze dat al, maar het nummer in het diepste van mijn ziel en ze gaan er voor de volle 100% voor. Maar je bent wel serieus, hè? Hier maar bezig. Ja, heel serieus. Dat is wel een serieus iets. Maar dat bevalt net steeds dat wij altijd serieus binnen. We willen graag de producten die we maken om mensen jaren leren. Zien laten van, nou, dit doen we, dit maken we. Dan hoop je dan dat het iets met mensen doet. Let me in, let me los. Let me douchen, let me jongen. Let me vliegen op een wien. Let me wezen wat ik ben. Ik wil graag wezen wat ik ben. Koos en Wouter hier in dat nummer skreun. Jelmer had daar de gitaarpartij bij verzonnen. Nou ja, Koos hier het skreun, dus logischerwijs dat Koos er ik bij zongt. En toen hebben ze het in het ouderlijk huis zouden we dat repeteren. En toen wie ik thuis. Dus zo ben ik er ik bij gaan en zij is het een product van een fjouwer worden. Zo? Nou. Prachtig. Dankjewel. Heel creatief, hè? Dankjewel. Ja. Caterpillar is tweetalig, soms ook een beetje drietalig nog. Doch ik zelden eens wat Engelstalig. Maar Caterpillar is heel om heel Nederlands Friesk eigenlijk. Dus het is net zo dat we alleen nog maar Friesk doen binnen om dat maar te promoten. Daar gaat het net om. Het gaat gewoon om het jongt lekker. Het is een taal die het lekker jongt. Je maakt iets wat je nog ton hebben om te maken. En ik denk dat dat eigenlijk het belangrijkste is. En dat er dan op je paard komt van, nou weet ik veel, er komt hier op je harde site van, nou ik wil je een plaat verliet Jan, hups, oké, even die bak maar geld. Maar daar staan we een beetje humoristisch in hoor, van ja, dat kan gebeuren, maar dat kan ik net gebeuren, of het kan heel gebeuren. Of... Zie dat we nou een lied mooi doen, dat zo prachtig is dat je wat achterwaai komt. Maar dat er niks gebeurt, betekent dat net dat we creatief stilstingen. Dan gaan we gewoon terug. We hopen natuurlijk wel te winnen. Ja. Alleen nog wat het net gebeurt is dat geen drama. Nee. Of een publieksprijs, dat zou ik heel fijn vinden. Ja, misschien nog wel hebben. Publieksprijs of juryprijs of misschien wel helemaal niks. Hetzelfde sneur om spanning en harmonie waar het ticket naar Zweden winnen zal. Wil je nou bij die strijd wezen, dan moet je gauw wezen. Want de kaarten binnen haast uitverkocht.